Ik zou liever hier nu aankomen met mijn gewone wagen, met mijn ondakken en hier ergens parkeren een beetje verder en hier binnenlopen en zonder al te veel poespas. Maar het schijnt hoort het erbij. Ik vind het vervelend van altijd over mezelf te praten, want ik heb niet zoveel over mezelf te vertellen uiteindelijk. Buiten dat ik alleen heel graag zing en sinds kort ook heel graag acteer. Boerenkool met worst. De la maison. Hé, wij moeten hier geen ploppers. Wij zijn hier niet in Indië. En als het u niet bevalt, dan gaat u maar terug. Je zal er toch maar naast wonen? Ja, ik denk niet dat je met een film gewoon totale meningen van mensen verandert. Misschien hier en daar iemand. Ik zou het al heel tof vinden als de mensen zitten en kijken naar de film en denken van shit, ja, het moet uiteindelijk wel voor die Indische mensen die hier rond die periode in Nederland kwamen. Het moet heel moeilijk geweest zijn, inderdaad. En als het kan helpen om nu een beetje opener te staan tegenover mensen, mocht er nog sprake zijn van misverstanden of zelfs racisme tegenwoordig. Want dat is er uiteraard nog altijd. Dan kan het misschien helpen, ja. Ik hoop het. Maar dan zullen we toch nog meer moeten doen dan een filmpje maken erover. Er zijn heel veel mensen die, van regisseur tot acteurs toe, ook ik, die aan hun eerste grote film bezig waren. En dat heeft zoiets gegeven van gemotiveerdheid om het heel goed te doen. En dat is eraan te zien, vind ik.